Het Simmerblomke. We zijn Joert gewoon in de Westerheenbleun en wij zijn onderwijs naar de dochter van Hilly van Kamen. Ja, haar liedzoon eigenlijk, die had een longaandoening en staat al op de transplantatielijst voor een nieuwe long. Hij had ook een week in het ziekenhuis liggen in Grains, dus het is een hele moeilijke situatie natuurlijk. Dus hij vond dat haar dochter wel een mooi bosje bloemen verdiende. Dus ik had er weer in mijn naam van Jelle, dat is bloemenboutique uit de Westerheen. En dan zullen we even zien als we ze verrassen kennen. Even zien we erdoor, is hier om het hoekje denk ik. Ja, daar weer er al. Nou, dan bellen we even om. Ja, van alles. De bel doet het in ieder geval. Dus, oh ja, daar komt al iemand. Een hele goeie middag. Goedemiddag. Verrassing. Ja, nou, surprise. Dat is leuk, ja. Maar wie ga ik het genoegen? Nou, ik ben Carina. Helemaal goed. Ja. Ik krijg een verrassing. Oké, en voor mij is die verrassing? Voor Carina? Ik denk als je de dochter bent van Hilly van Kamen, dan wel. Ja, oh geweldig. Ja, je mem het je opjoen. Oké, ja. Want je hebt nogal toch een moeilijke situatie, Ja, begrepen. klopt. Ja. Kun je er wat over Best vertellen? wel. Ja, het is best wel moeilijk, ja. Mijn zoon die is, die is plotseling al ziek geworden. Ja. En dat vergt een hele prutte, ziekenhuisbezoekjes en je moet aan dus een longtransplantatie ondergaan. Ja. Dat is net niks, net inderdaad. niks, Nee, absoluut niet. Ja, ik heb pulmonale arteriële hypertensie. En dat betekent dat ik dus heel snel buiten adem ben en dat soort dingen. En wat nog meer, ja, dat is wel. En dat kwam in één keer opzetten of heeft er al heel lang last van? Ja, heb ik al heel wat lang last van, alleen de afgelopen jaren steeds meer. Dus nou was het op het eind of zo. Dat was echt op zijn hoogtepunt, zeg maar. Mhm. En toen hij de skoft in het ziekenhuis liggen, begreep ik? Ja, ik had voor mij 8 weken in het ziekenhuis gelegen. En nu heb ik nog maar een maand naar huis. Hoe viel is die nou? Nou, wel goed. Ja hoor. Nou, mooi. En nou is het afwachten op een transplantatie, heb ik begrepen? Ja. Was spannend. Ja, dat is wel spannend. Ja. Is je direct zin om? Nee. Hij is er ook wel zin in. Nee, dat ook niet, maar ja, wel, het is niet heel leuk, nee, maar Nee. het is ook wel weer goed. Wel noodzakelijk. Dat wel. Ja. Nou, je mem die vond in ieder geval dat wel een mooi bosje bloemen verdiende, dus alsjeblieft. Ja, nou, men moet zelf ook als ze volle mij maken, dus ik verzin zelf ook een momke, man. Wat lief, ja. Hè. Nou, die maakt vast, komt een mooi plakje en ze komt vast ook wel de hele tijd ja, zeker, ja. Hè, ik schrik er helemaal van. Dat is ook de bedoeling natuurlijk. Ja. Oh, ze is geen verrassing, hè? Nou, dan komt het alweer op de televisie natuurlijk. Ja. Nou, mem, hartstikke bedankt. Super lief, geweldig, top. Wist ik iemand die wel een Simmerblomke verzinnen? Jou het on terug. Mail de namen en reden van die persoon die sto verrassen worst naar simmer@rtvnof.nl. Het Simmerblomke.